Het Keizer Trajanusplein ligt nog wel een paar dagen open. Deze week deden de stoplichten het soms niet, omdat de bekabeling van de verkeerslichten werd vervangen. Wegwerkers zijn deze week begonnen aan de Waalzijde. Daarna gaat ook de andere kant van de kruising op de schop bij de Oranjesingel. Dat duurt tot eind volgende week. Dan is het maar voor even gedaan met de verkeershinder. Vanaf volgend jaar wordt iets verderop de Waalbrug onder handen genomen. Daar wordt in 18 maanden tijd het volledige wegdek vervangen. Bioscoop Lux heeft vrijdag een studio voor educatie en talentontwikkeling geopend. In het kassagebouw van de bioscoop, waar voorheen een boekhandel zat, is de afgelopen maanden gewerkt aan een nieuwe filmzaal en een multifunctionele ruimte. De nieuwe ruimtes bij Lux richten zich op talentontwikkeling en het enthousiast maken van jongeren voor film en kunst. Maar er worden niet alleen films vertoond. Er kunnen in de nieuwe Joris Ivenszaal bijvoorbeeld ook debatten en workshops worden georganiseerd.